Wij hebben te veel persoonlijke fouten op dit moment, waardoor we onszelf uit die wedstrijd spelen. We kunnen moeilijk zeggen dat we als favoriet naar Utrecht gaan natuurlijk. Maar wij gaan nog wel ons huid zo duur mogelijk verkopen. Want ik vind wel dat we daar vandaag absoluut in de tweede helft hebben geprobeerd. En in de eerste helft was dat lastig, omdat we er nogmaals moeilijk druk op moeten krijgen. Ik denk dat je eigenlijk een hele goede tweede helft speelt. Je maakt de 2-1. Volgens mij is het een beetje wachten op de 2-2. Niet dat Utrecht niks deed, maar toen waren we echt weer de bovenliggende partij. Ja, dan krijg je zo'n 3-1 tegen en dan die maakt je trouwens wel geweldig af. Maar ja, dan weet je dat het heel lastig is. Net sinds de nederlaag bleef de wedstrijd van Ingeman heel bijzonder. De pas 16-jarige Kikpiri van Ljouwert maakte juist zijn debuut bij Sportclub Heerenveen. Hij voelde in het skoftien voor Jerry Sint-Juste. Het is natuurlijk mooi dat je je debuut maakt. Zeker in zo'n wedstrijd in de play-offs als het erom gaat. Maar uiteindelijk gaat het om het resultaat natuurlijk. En er staat een zware klus voor ons te wachten in Utrecht. Zeker niet onmogelijk denk ik, met ons team zeker niet. Maar dat wordt wel vol aan de bak.